Het is correct dat ze wachten op Sinterklaas, de garnalenfiscus van Lauwerzeeg. Maar ze wachten op staatssecretaris Henk Bleker. Dit jaar bij het Kazematenmuseum wijzen maat voor oerlis over een ooronderwerp. Via komen we erachter dat hij hier komt. En we proberen aandacht van hem te krijgen. De garnalenvisserij. Op zijn Europees. Ja. Je hebt toch een fotnaaks van Dem maar heen? Daar moeten we heen, ja. We moeten toch zorgen dat wij contact met hem krijgen. Hoe bedoelt de garnalenfiscus toch niet het Oosterwan? Voor de trendenweek op Riegen gingen ze net te visken. Maar een kiloprijs van 1,29 is thuisblijf goedkoper voor de fiscus. Zo hoop je nou op stiepen van de staatssecretaris. We willen eigenlijk proberen die minimumprijs naar €3 te krijgen. En dat is een begin in ieder geval voor een duurzame visserij. Ja, dus vooral regels en net zo zeehield. Nee, regels. Geld hoeven we niet. We hebben allemaal handen gekregen, we willen allemaal werken, maar we moeten een redelijke minimumprijs hebben. Nou, Esther Rutger, de garnalenkoningin van Zoukamp. Zo. En zoals u ziet, we staan hier met alle garnalenvissers en ik wil je graag deze reddingsboei aanbieden. Ja. Maar de staatssecretaris zei het nog net vol het waan te kennen. Hij wil eerst het rapport van de commissie Heikop afwachten, die een toekomstplan maakt voor de garnalensector. Het rapport komt in juni. En er moet ook duidelijk zijn wie wat kan doen. En als het ministerie niets kan doen, dan zeg ik het ook. En als het ministerie wel iets kan doen, dan zeg ik ook wat het is. Maar één ding is zeker, de oplossing komt nooit alleen van het ministerie van Economische Zaken. En van mij. Nu liggen deze vissers al 3 weken stil. Wat vindt u ervan? Ja, waarom doen ze dat? Dat snap ik best. Het wordt zo stadig is allemaal wel tijd dat er weer eens wat binnen kan vanzelf. Want, dat houdt een keer op, bij iedereen. Dus, De enigste tasseizing die het blijken doet, is dat er een besite brengt aan de fiscus in Lauwerzeeg.